Ze zijn nog steeds niet zo slim om me eruit te trekken. Kom maar erin. Go, go, go! Die vloog. Puta madre! Ik stap uit. Ja, doe maar. Ik moet nu rennen. Hallo. No. Ik ben het geld aan het pakken, En ik kom naar buiten. Jo. Kom. Go! Nee! Nee! Ik was in een instappen. Kijk, go! En ik ben dood. Godverdomme! Jonge Ruud. Ja, sorry. Ik zie je staan. Ik kom links aan rennen. Mijn manneke heeft bijna geen conditie. Oh. Ik ben dood. Ah. Was er wacht op jou? Sorry. Stap ik nu in en dan ga ik niet achter jou aan. Jo. Wow. Dank je. Say hello to my little friend. Say hello to my little friend! Dude, get in! Ja. Nee, ik weiger. Ja. Go. Oh, ik moet uitstappen. Sorry. Ja. Ik ga voor de voorkant naar buiten. Ja. Ik zie alleen maar die rode puntjes wegvliegen buiten. Ik kom naar buiten. Ik kom eraan, moment. Dat ik er sta. Dank u. En kom maar. Ja, nee, ik kom niet naar buiten. Ik ben bijna dood. Ja, Blijf kom. Zit erin. Go. I'm going! Fuck off. Zo. Bye. No. Ik ben gewoon alle wouden platte panden veroorzaken. Bam. Oké, get ready. Holy fucking hell, wat was dat? Dat was ik. Ik ben uit aan het stappen. Is maar, we gaan nog een keertje. Ik wil even mee. Hier rechtdoor is het. Hier naar rechts. Ja. Hierin. Ik zal hem pakken. Oh, ik moet even rijden. Oh, shit, ik ben bijna dood. Ik ben dood. Je moet nu zelf naar buiten rennen en even de bus pakken. Als dat gaat. Ja, dit gaat niet redden. Ik kom Ik eraan. ben dood. Oh. Ik volg je. Eens kijken hoe lang we dit kunnen overleven. Ja. Ja toch? Zeker toch, weet je zeker. Oh ja joh. Ja dan, nee, daar gaat de woud achter ons aan dan. Dat is toch niet te geloven? Nee. Godverdomme 4 sterretjes achter ons aan. En rijden ze nou nog in onze weg? We hebben de politie. Tering. Wee. Oh, we zijn er al bijna. Juif. Terug verder. Hier naar links. Wee. En nu maar plankjes. Dan gaan we fahren op die autobaan. Dan hebben we zo'n doei! Dat ging maar net goed.
We moeten helemaal niks, jong. Zonder grote vuurbal, jongen. Bam! Oké, maak je klaar. We zijn bijna bij dat... Ja. Moet hij hier naar links? Ja. Oh. Asshole! Just needs to check inside your asshole. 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 Asshole clear. Oh, wat? Ah! Wat de? Daar stond ik mee! Je had die C4 in je hand en daar hadden ze Ja. op geschoten. Oh, nee. Yes, dat hebben we ons gehad. Yes, shop. Deze kan ik rustig aan doen. Oh, nu niet meer. Wat was ik? Sorry. Hallo! Ik ga graag een cola, een Playboy en... Oh, geld! He knows the drill. Zo vaak zal wel wat soorten zijn dan. Schiet op! Ga een beetje langzaam. Schiet op! Shoot! Schiet op! Schiet op! Dank u. Kom maar de auto. Ik kom eraan. Gauw! Ze hebben ons gezien voor de meter afstand. Ja. Oh kijk, onze bus. Oh, rest in peace busje. Ik probeer op het spoor te blijven. Ik kan nu een liedje zingen, maar dat zal me niet doen hè. Welke? Gedegedeng, gedegedeng, gedegedeng. Oh kijk, er is een shop aan onze linkerkant. Oh ja. Dat wist ik. En nu, wee, naar links of niet? Ja, zonder die paaldraker was wel de bedoeling, ja? 3 achter ons aan. Kijken. Ja. En... Ja. Hallo. Ik ga eentje pakken met een hardcover. Alweer! Wat de? Een energiewagen bij Air. Go! Jo. Oh. Detour. Ja. Dit is geen all-terrain wagen, dat kan ik je nu al zeggen. Dat ziet er niet naar uit, nee. Wee. Oh, Oh. met mijn platteland. Ja, Ik blaas hem al op. doe ik. We weer de achtervoort. Oh ja. Ja. Voorband rechts is plat. Oh. Oh. Die stond daar net nog niet. Ja, dat is enorm. We hebben zelfs geen recht voor wat meer. Het is gewoon helemaal goed. Hoi meneer. Komt ook mooi in de bosjes. Gay! We hebben alleen veilige links achter. Hebben we alleen een veilig. Daar staat Hey. een nieuw busje. Go. Asshole. Dit zou toch niet waar zijn? Pak hem. We gaan er net voor. Ik stap uit. Ik ga mijn best doen. Hallo. Ja, hier. Oh, loop.
Kom eraan, Oh. kom eraan, kom eraan. Ik ben er. Ik stap in. Go, go, go. Go, go, go. Yo. Go, Johnny, go. Oh, daar gaan we. Er ging een ding op. 1, 2. Nee, goed zo. Bam! Oh, dat niet. Oh. Bam. Hoi, voor die vloog. Oh. Oh nee. Oké, oh. Dit busje. Oh, dit gaan we niet redden. Hij komt hier niet omhoog, denk ik. Ah ja. Hij komt niet omhoog. Nou, de miracle. Doe je helikopter. Boom. Weer een weg opzetten. Bam! Ze blijven wel goed zitten. Ja. Oh. Ik stap hieruit. Ja. We zijn... Oké. Shit. Scheisse. Hallo. Ik had graag 10 euro. Ik heb een nieuw... Een busje. Ja. Oké, ik kom dan nu naar buiten. Zo. Hola. Waar ben je? Ik ben dood. Hier. Godverdomme. Ja. Oké, go with the flow. Oh, we hebben er 2 hier bij elkaar. Wat? Naar rechts. Ja. Stop hier. Ja. Ik ga al dood hè. We gaan het zien. Oh. Help. Ja, hier komt iemand. Komt een... Ik denk dat je dood bent hè. Nee, ik ben nog niet dood. Blijf in de winkel. Ik kom naar je toe. Oh. Ik ben bijna dood, maar niet helemaal. Kom maar. Oké, go! Ja, linksboven is ook een winkeltje. Ja. Als ze midden in de weg zijn, dan kan ik... Ga doe dat. Zeker jong. Ik ga lijf doen, ik ga uitstappen. Ik ga rennen, lopen. Uh-oh. Waar ben je? Al bijna dood, ik ben dood. Oké, we gaan het doen. Oké, fuck you! Ik ben dood. Ik niet. Goed jongens. Ik ben ook dood. Dat was zo snel. Nou, dat dachten we, ze kunnen ze met de handen afhalen, maar blijkbaar niet. Ja. Woehoe! Ik zie ze wel overal gaan. Ik ook.
Goed. Nou, dat... Jezus Christus. Ben jij dat niet meer aan het doen? Oh. Ja. Wij bewijzend vernietigen. Al onze moeite. Voor niks. Oh. Oh jong. Oh. Ik ben dood. Ik ben dood. Ja, dankjewel. Nu is het geld allemaal van mij. Wat een chaos, hè. Tering. Oh, chaos, jongens. Ja. Goed, Goed, dan, dat was hem. ja. Wat een gedoe. Tering Christus. We zijn heel Los Santos door geweest. Superveel. Ik heb best wel veel leuke shops neergehaald. Yes. Dus, goed. Tot de volgende. Tot de volgende.